nu bezig om een bruidstaart te zien. Die moet ik morgen afleveren, dus die heb ik nou correct gevuld. En er komt room in, jam en slagroom. Is het net vissen te heet om met taarten dwaande te wezen? Ja, eigenlijk wel, maar de airco zit hier on, dus het valt op dit moment wel mee. Maar ranen die taarten net voort? Ja, ik breng ze zo let mogelijk fit. Dus ze kan net zo lang moeten doorstaan op het moment. Maar bruidstaarten, hè? Betekent dat er nou een heel soort mensen kan trouwen? Ja, een heel soort. Ik heb sowieso elk jaar zit ik wel vol qua bruidstaarten, maar dit jaar is het extreem druk. Het wordt al jaar in helft van corona. En hoe is dat voor jou? Nou, wel heel erg leuk, maar soms dan denk ik wel, oh, meer kan ik er eigenlijk niet meer bij hè. Dan dreemt ze gewoon om taarten. Ja, haast wel. En wat vies zo mooi om taarten? Nou, ik vind het gewoon heel erg leuk dat klanten hier komen en de band die je dan de taarten op helly, dat die dan heel vrolijk worden en blij van zo'n mooie taart. Nou, ik wist zelf ook altijd blij van taarten. Ja, dat snap ik. En dan krijg je er nooit genoeg van? Nee, eigenlijk net. Nee. En dan had ik iets speciaals voor de omroep maken, hè? Ja, ik kan speciale cupcakes maken en tompoesrollen, want daar ben ik bekend om in de omgeving. Oh, is dat een geheim recept van mij? Nou, het is een rol en dan in plaats van een gewone tompoes die het heel moeilijk te eten is, kan je deze heel makkelijk opeten. Oh, dat is wel zo handig, Ja. want ik ben er echt altijd mee aan het prutsen. Ja, klopt. Nou, dat jij er een heel soort, dus vandaar dat het hier een tompoesrol is.